Verdwalen, ja? Ja, ik kies die verdwalen, maar het bent wel... Hey! Wie ben er? Wat dost? Niet. Ik zeg niet, dat was keel. Wauw, echt mooi. Goeiemorgen. En hij vlog. Een nieuwe vlag. Ik zal mij jarenlang op een paard. We gingen naar Omroep Friesland. Want we gaan het voor het eerst dat we iedereen van Battleboese zeggen. Ja. Want we gingen het hele script trollezen. Ik hield een keer goed trollezen. Ik had van de weekend nog even een beetje trollezen en even alles geel maken wat ik doe. Maar dat is net heel vol. Doe haast wel wat meer, hè? Te dwaan. Ja. Nou ja, en ik ga juist er te kleren passen west. Gaan we alle klingen die ik al nog passen. Ik zeg foto's van die. Ik ben eerst er in de West. Ik ga die foto's zien. Dat zag er echt superleuk uit. We zijn beide helemaal in het roze. Nou, doe best een beetje. Je wordt ook in het roze. Ik toch echt wat roze nu uiteindelijk. Maar ja, nee, het werd echt heel leuk. Ik werd echt een beetje een diva. En Jaren werd mijn nichtje. Nou ja, eigenlijk is ik gewoon Jaren en ben ik gewoon tante. Dus we spelen jezelf, maar dan wel een beetje... Ik ben een beetje bekakt. Een beetje een tuttebel. Ja, blond hier, helemaal in het roze. Past helemaal bij me. Ja, dus... En Joet zitten we dus naar de omroep en gaan we het hele script terugnemen. Zodat iedereen een beetje snapt waar het toe gaat en wat er gebeuren gaat. En ik denk dat de regisseur, Halbe Pieter, ik wil uitleiden van dit gaat gebeuren en dat wordt verwachten. En zo. En dan in de meivakantie beginnen ze met de opnames. Dus ik heb er heel veel zin in. Het is wel heel spannend, hè? Ja. Heel leuk, maar heel spannend. Nou ja, wie neem je mute dus mij het lezen van Battleboese via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. We zijn bij de omroep. Kom, we gaan naar binnen. Ja. We zijn een correcte partier, dus het kan al je mooi. Verdwalen, ja? Ja, ik kies die verdwalen, maar het bent wel... Hey! Wie ben er? Nou ja, dan gaan we kennis maken met hem. En nou gaan we het script lezen. Hoort dat? Ja. Het gaat echt super goed. Maar ik maak in het verhaal. Het wordt steeds succesvoller. Battler kijkt bezorgd naar Ale die een metamorfose heeft ondergaan. Ale heeft nu zelf lang haar in een vlecht op zijn rug hangen en een zweetbandje om. Hij kampt er gretig op los, maar er hangt een sluier van vermoeidheid om hem heen. Ik ben zo onzeker, maar nou ben ik weer gelukkig. Mooi gewoon selfie mooi op maatje. Vlucht dan even. Ale poseert stoer met de kam. Nou, dat is zo leuk als wat, hè? Wel leuk dat iedereen zijn eigen tekst heeft docht, hè? Ja. Dan wist een beetje hoe het er uitkomt te zien. We doen het even een korte pauze en dan gaan we terug. Wie wat ik zo leuk vind, dat Hilly mij doet. Dat die juffer Lize, eigenlijk de magische vrouw speelt, hè? Ja. Ja, ik ken haar van heel veel films en toneelstukken wel. En ja, het is toch wel te gek om mij zo'n vrouw dan ik in een film te spelen. Dus ja, heel leuk. Nou, gaan we, hè? Het was eronder. Wat dost? Niet. Ik zeg niet, dat was keel. Ja, de wemsuikos met een blauwe broekroen rennen. Hoe kind dat dan? Geen kanker, hè? Hier moet Battler even over nadenken. Ondertussen komt Tante ook buiten. Wie is mij? Tante loopt al vloggend verder met het meisje, maar het meisje blijft nog even staan. Ik kan die helpen. Bij mij dan? Battler geeft het meisje de folder. Het meisje bekijkt hem en kijkt Battler dan vragend aan. Het is echt weer. Het meisje kijkt Battler indringend aan en begint dan een beetje te grinniken. Mijn tante leeuwt die nooit. Jara, komst? Jara kijkt Battler nog eens aan. Ze lijkt te twijfelen, dan loopt ze achter haar tante aan. Doei. Battler kijkt Jara na als ze wegloopt. Nou, we gaan het hele script erom aan. En zullen nou in een paar scènes een beetje terugspelen om een beetje de feeling erbij te krijgen. Dat is echt onbelangrijk, hè? Ik pak het script erbij, een soufflering belangrijk. Wanneer Ale het oude vrouwtje opmerkt, dus just haar, Ja. blijft ze zitten op een stretcher. Dit hij er net in. Nieuwsje gaat dus weer. Set nun este tempo por la vivo normalmente. En dat is mooi als die op het Battler is. Precies, ja, zo ja. Ja, ik ben al lang er klaar mee. Ja. Iedereen. Ja, ik mag aan helemaal lunchen. Want het zit erop, we zullen even lunchen. Ja. Wat hast du voor lekkers, Jara? Pizza. Pizza en een smoothie. Wat hast du, Ima? Pizza.
en brood. En wat zit er erop? Jam. Oeh, lekker. Nou, lekker eten ja. Lekker eten. Jongens. Ja, op in mijn oors. Dat kiest mooi op mijn lang. Ja. Op in mijn oors, was dan zien. Kun je hem testen op in de Oh, ik kan hem testen op in mijn oors. Tjebben. Kinderen zijn 8 speeljes. En tante speelt de keelman. Speel je een kerelman? Dat is wel bedoeld. Ja, een bakje koffie. Onderkant. Ho. Te snel. Denk erom. Denk erom. En dan is een beetje leven houden, want dan ben ik een beetje subtiel met het probeer. Want anders zit hij onder de brandende koffie. Oh ja. Ja, dat maakt vanzelf. Dat is Onderkant. Denk erom. Oh, maar dan moest je hem dan die kop gezien, want dat hij de ons zit en dan giet het toen in die kop. En dan denk ik, oeh, die kop kan die koffie. Ja, nog een keer. Onderkant. Denk erom. Ik ga geen tijd voor koffie. Is dat? Ja. Ja. Maar ik is natuurlijk nog moeten rollen weer dingen kan, hè? En de neklijn, is die van wat? Zo, wacht even. Zo. Precies. Op welk moment je tante... Ik draai me denk ik om, hè? Zo. Ja, dat denk ik wel. Net in bewust naar hem, maar hij denkt van wel. Ja, oké. Ja. En dan als hij omdraait en je cue daar er wel even voor. Ja. Nou, en actie van de Kruke-actie. Ja. En cue. En, En buk. Oh ja, en dan is het helemaal die recht het zien hoor. Ja. Recht het zien hoor. En dan cue verjaardag. Kom er maar bij. En dan staat ze hier zo. Wat dorst? En dan zit er op mee. Nee, het. En dan giet het in. En dan giet het in. Ik zeg niet, toch is keel. Ik zie Ja. die. Ik zie het daar. Ik zeg Ja. niet, toch is keel. De Wemselkoers mijn blauwe proekel winnen. is mij? Mijn tante wil die nooit. Jara, komst. Doei. Kom. Wat dorst? Nee, het. Ja, wat dorst. En dan is het meteen steen, denk ik. Nee, het. Nee, het. Zo mooi jongens, het gaat heel goed. Ik zeg het. Jara, kom, begin. Nou, de repetitie zit erop. Die hartstikke best. Ik ben heel tevreden. En ja, ik kreeg het dan echt wel vorm. Dat is een mooi te zien. Jara is correct ophellen van haar broeken te passen. Dus ik zal zien dat ik haar vinden en nog even een glimp mij krijg. Ik ben wel heel benieuwd hoe dat eruit ziet. Felgekleurde broekjes. Dus ik zal even zien dat ik haar vinden. En wat een boskier had ze net. Heel mooi, maar van broeken en... Ja, nog steeds, ja. Ja. Nou, die kele kop zag er ook heel goed uit. Ja, wat een werk. Ja. Je wist heel benieuwd naar, hè? Er was een blauwe en een roze. Ja. We zullen eens even zien of het Nou. wat is. Ben benieuwd. Wij heel oors. Al je rode jaren, zie je. Oh, in het roze. Cool. Laat zien, jaren. Wauw. Echt mooi. Wie je jaren van al je kanten, jongens. En we gaan weer op naar huis. Ja. Mooie proekjes. De blauwe met tussen oor. Dus dat is nou op Ja. Die weer net echt perfect roze wol. En ja, al met al weer wat hier geslagen tijd, 80 jaar net. Ja. Ja. Ben je hem extra benijd naar de film als wie? Bij de draaidagen. Wie neem je mooi mee, dus dat komt heel wat clear. Wij gaan op naar Broeksterwoud. Nou ja, ben je tevreden hoe je het? Ja. Was je zin in uiteindelijk het film? Ja, er was 3 dagen in en tante 2, hè? En uiteindelijk film ze de hele film in 4 dagen, dus ja, maar het wordt gebeuren. Maar ja, een paar weekjes is het tot zover in het begin wel. Dus ik had er echt heel veel zin in.
Hey jongens, ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet de blauwe tonk omheen. En zie je het net De chill app te downloaden van die tablet. of te Om wat te naaien. Tjitsvlog. Hey, Hoi. hoi.